belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Vanochtend vroeg is het lichaam van een man aangetroffen in Salinha. De man is overleden en lag op de stoep voor Autocity naast de rotonde van Salinha. De politie heeft de omgeving afgesloten om onderzoek te doen, maar op dit moment is er nog weinig bekend over de doodsoorzaak van de man. Het vaccinatieproject dat Curaçao heeft ingevoerd om verdere verspreiding van COVID tegen te gaan, heeft goed gewerkt. Dat zegt het hoofd van het vaccinatieproject, professor Dr. Esri Duits tegen de Extra. Volgens hem zijn er zo'n 135 mensen niet overleden als gevolg van het vaccinatieproject. Hij reageert op cijfers vanuit Italië, waarin ook wordt gesteld dat 50% van de mensen die nu zijn overleden erbij opgeteld hadden kunnen worden als er niet was gevaccineerd. Op Curaçao moeten we ook aan zo'n percentage denken, aldus Duits, maar het onderzoek is nog in volle gang. De gebouwen en het terrein van Campo Alegre worden binnenkort aangeboden op een veiling. Het is de bedoeling van de overheid dat het openluchtbordeel ook in de toekomst zal functioneren als openluchtbordeel. Dat heeft minister van Justitie Hato gezegd tegen de Extra. Wat dat betreft zal de overheid de nieuwe eigenaar ook steunen in het traject om Campo weer te openen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrãozita. Se você tracita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você comini abo. Er is de afgelopen tijd veel te doen geweest over een brief die minister-president Pik Pisas heeft gestuurd naar Nederland over het COHO. Volgens hem moet er opnieuw worden onderhandeld over het Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling. En de PNP, coalitiepartij in de huidige regering, stelt dat ook de Groene Partij altijd op het punt heeft gestaan dat er moet worden heronderhandeld over het COHO. In die zin is de PNP het eens met de brief van minister-president Pisas. De Extra schrijft over een situatie met een baby van 1 jaar dat op de crash vast voedsel had gekregen, terwijl het daar nog niet klaar voor was. De baby kreeg enorme problemen en moest worden behandeld in het ziekenhuis. Uiteindelijk heeft de baby het gered, maar de moeder vindt het erg bezwaarlijk dat de crash vast voedsel heeft gegeven aan een baby die nog geen 6 tanden in zijn mond heeft. De politie heeft afgelopen nacht een man in zijn been geschoten. Die wordt verdacht van een poging tot stelen van een pallet aan airco's. 3 mannen werden aangetroffen iets voor middernacht bij een winkel aan de Cascoraweg. Toen de politie kwam, renden ze weg. Ze waren bezig een pallet met airco's in te laden om weg te kunnen rijden. De politie schoot op 1 van de mannen. Die viel neer en kon daarna gearresteerd worden. Daarna konden ook de andere 2 opgepakt worden. Een deel van de rijstrook van de Fokkerweg moest gisteren voor een tijdje worden afgesloten omdat er zich een ernstig ongeluk had voorgedaan. Een vrouw reed met hoge snelheid richting de Julianabrug, maar knalde tegen een andere auto aan en kwam daarbij op de kop terecht. Er lag een kind in de auto dat met spoed naar het ziekenhuis moest worden gebracht. Dat is uiteindelijk gebeurd door een ambulance die naar het ongeluk toekwam. De chauffeur zelf is niet ernstig gewond geraakt. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.